god! Oh my god! Jumping in the final? Nu voelde wel dat je eruit valt. Oké, mi amor. Oh, vijand! Vijand! Wow! Wow! Wow, zalig! Lekker soepel! Wow. Somebody is good. I think Lila knows it. No, she's a college woman. Yeah. Yes. Thank you. They are very good with the idea. Yeah, they're friendly, very friendly. Oh, no. Kan tegen elkaar botsen. Waar? Daar moeten we weg. Net zoals Woelerland. Okay. Oh my god! Me encantó. Dit is
totaal niet zo soepel. Het gaat toch onsoepel zijn. Oh, ik hoop airtime. Ik hoop dat wel. Nee, helemaal niet. Oh, dat is soepel. Ah, dat vind ik niet. Ah, nee, ik weet het. Ouch, ja. Waarom moest die knik erin zitten? Ja, let's go. Ja, maar als die remmen daar niet in zitten, dan vliegen wij helemaal. Gaan we nog altijd airtime krijgen, denk je? Ik weet niet, minder in ieder geval. Ja. Of toch niet? Minder, ja. Wel minder, maar altijd. Beetje olie op het spot.